Het Friesk is een mooie oude taal, dat we heel wies mee binnen. In dit verhaal nemen we de mij in de geheimen van de taal. Het Friesk had namelijk een protte liedse regeltjes. Uws verhaal begint met een koningszoon. De woorden de of het kist aankwatten. Er komt dan een spaasje voor de apostrof. Ik zit op het troon. Ik had wel goed. Bij het aankwatschen van een komt net een spaasje. Maar ik had toch zo'n pine holle? Een kapke kan een protte verschil meidje. Sjoch maar. Lakai, ik ha wel pine holle. Waar is de dokter? De dokter is daar. Hij komt er nou aan. Had er mij nedig? Dokter, mijn pine holle is waarom. Waarom ha ik dat hield niet? Jo kroon is net wied genoeg. Hij hier wat wieder wezen matten. Daarom docht het zeer. Maar ja, jo maaie de kroon net oudwaan om het onpassen te litten. Gewoon worden hebben een nasale klank. Ik ben toch spreens? Ken ik de kroon net oudwaan binnen de grenzen van mijn loon? Dat is het in de regels. Lees de regels 4 maar. De Nederlandse woorden ooit en nooit kist sa oorzetten. Ik mij de kroon nooit oudwaan. Ben ik ooit van de pine a? Of sa, de kroon mij neer a. Als jou dat eer dogge, ben je het lang kwijt. Meidje het is zelfs makkelijk. Ze is net elke keer of elke keer, maar maak het net uit waarstel bist. Er is alle keren wel iemand die het beter weet. En daarmee is uws verhaal uit. Tot de andere keer. Klik hier voor meer taalschetsen.